Moet die open? Er wordt gesimuleerd dat wij jood en misschien nog wel langer geen water uit de kraan krijgen. Of wat eruit komt is in elk geval net drinkbaar. Dus wat we er moeten is drinkwater uit aan de meesten. Gemeentes binnen bij een ramp verplichten om een neet drinkwatervoorziening van 2400 mensen op te zetten. Elsenien had recht op minimaal 3 liter skinwater daags. Vrijwilligers en vooral figuranten zitten jood goed in haar rol. Je moet er vooral denken, als de schaarste is, dan zijn mensen hele rare wezens. Dus dan beginnen ze te drinken en iedereen wil natuurlijk zorgen dat er minimaal 3 liter water krijgt en meer. En dat is vaak de keus van, nou ja, verdeel dat goed. Ja, want mensen willen van hun huisdieren bijvoorbeeld ook nog. Ja, zelfs de kanarie moet water hebben zelf. Dus, De paarden moeten toch ook drinken? Ja, die kennen het. Nou, de paarden die kunnen wel uit de sloot halen. Ja, maar er is geen sloot in de buurt. Het is een landelijk gebied, het zijn altijd sloten. Ik woon midden in het dorp. Ja, dan gaat u maar even een eindje lopen. Ex-kwalbaan uit de buurt had instructies om het de vrijwilligers dreig te maken. Hoe moet je lastig wezen? Irriteren. Irriteren? Ja. Aha, wat ga je doen dan om ze te irriteren? Tackelen. Tackelen? Nee. Yep. Nee. En zo leren vrijwilligers het redden met lastige baan, maar ook met blinde meesken. Ik wil graag water. Mijn man is ziek en ik moet naar huis. Of met wesselieu. Die katten die kost je 1500 euro, het steek maar neer. Snap je wel wat dat degene is? Ik stel hier maar aansprakelijk dat die katten tegen niet, hè? 1500 euro het steek. Weet je wel hoe wat ik hecht ben aan die katten? Rustig hoor, zit je joh. Rustig hoor. Ik dacht jou wat je er net ontsteken, ja. Je staat er helemaal geen sek van. Bij een echte calamiteit zullen grote wettersekken deadline worden die het volt worden door een tankwijn. De oefening is zonder problemen verroen.